Barranca, unos ascoe, pacinta, enemam, parse monster, boca abrir. Mita hopi contento de tasi awe reportaje para Bang Más Profundo que Tico Vos. Mi atopa mi amigo Jan Huurman. Mita bisa mi amigo pasó de último 8 para 9 años. Mi aya me assina tanto para hacer tu sorto de pregunta riba no estructura de celebridade. Então ela vino a para apresentar su book, book sumamente interessante que me recomendava busca para você. Caminha no sinta papi rato riba tema nang issue nang at hand que vale a pena para nós tur para que tu ribache. Tem coisa que nós por assim muito mais melhor. Hala certo coisa não banta orgulho um canto. Então bang papi riba issues. Então essa aqui também é a introdução para a conversação ameno com o Jan Huurman aqui na de heren na Suikertuintje. Jan, ik heb je zeker, ik denk 5 jaar geleden gezien. Ja. Op Curaçao voor het laatst. En nu ben je er en je hebt een mooi cadeautje van mij. Je had gisteravond een presentatie van je boek. Inspectie Volksgezondheid Curaçao. Ambitie en teleurstelling. Botsing van culturen. Ik krijg het van jou gepresenteerd. Ja. Ja, en ik vind het heel erg leuk dat ik de gelegenheid heb om jou te geven. Je zegt van het lang geleden is dat we elkaar echt gezien hebben, dat klopt. Maar we hebben elkaar tussendoor natuurlijk heel veel via Zoom-verbindingen, via de moderne techniek gezien. Dus ja, ik ben wel heel blij dat we elkaar nu eens echt zien. En ik ben heel blij dat ik weer op het eiland ben. Zeker. Luister, ik wil over dit boek praten, maar ik wil eerst jouw eerste impressie, indruk van Curaçao. Het hele structuur van onze volksgezondheid, waar het nu staat. En vooral met een pandemie. En een Delta-variant. En weer de mondkapjes. En hoe Nederland ervoor staat. En je mag de microfoon ook zelf vasthouden, hoor. Nou, hou jij hem maar vast. Ik weet namelijk, als ik een microfoon in handen heb, dan geef ik hem gewoon niet meer af. Nee, maar je vraagt nu wel een boel dingen tegelijkertijd. Laat ik het eerst even over de pandemie. Nou, wat er nu gebeurt, ik moet eerlijk zeggen, daar zal ik heel eerlijk in zijn. Ik had niet verwacht dat het in Europa weer zo snel omhoog zou gaan. Dat is niet alleen Nederland, dat zijn alle Europese landen. Wat je ziet is dat het aantal besmettingen heel snel omhoog gaat, veel sneller dan ik had gedacht. Maar dat de vertaling daarvan in de ziekenhuizen en met name op de IC's toch een stukje trager is. En dat betekent toch het effect van vaccinatie. Dus de bescherming van vaccinatie is er wel degelijk, maar die vaccinatiebescherming is niet 100%. Dus mensen op hoge leeftijd, mensen met een zwakke weerstand, lopen nog steeds het risico om in het ziekenhuis terecht te komen en op de IC terecht te komen en lopen nog steeds het risico om te overlijden. De bescherming van de vaccins is geen 100% en dat zal ook nooit gebeuren. Maar ik verwacht wel dat deze situatie zoals we nu hebben, dat het een typische wintersituatie is. En dat die zo over een paar weken toch zal afvlakken. En dan in de richting van het voorjaar heel wat milder zal worden. En ik hoop dan dat dan inmiddels de vaccinatiegraad zoveel hoger is. En eventueel met de boosterprik. Dat je naar het voorjaar en naar de zomer naar een echt redelijk normale situatie kunt. Dat is Nederland, dat is Europa. Nou, dan hier op Curaçao. Je ziet dat eigenlijk in die hele ontwikkeling van die pandemie in de verschillende landen telkens in verschillende fases zit. Toen het in Nederland rustig was, was het hier paniek. En nu het in Nederland bijna paniek is het hier relatief rustig. De cijfers zijn heel bemoedigend. Als ik zie hoeveel actieve gevallen er zijn, hoeveel besmettingen er zijn. Nou, dus ik zou heel tevreden zijn als overheid. Dus het gaat de goede kant op. Dus voor Curaçao, keep on the good thing. Ga door met wat je nu doet. En de manier waarop gecheckt wordt of binnenkomende reizigers, of die besmet zijn, gevaccineerd zijn, et cetera. Dat werkt redelijk goed. Ik zie geen hoge getallen van besmettingen onder toeristen op dit moment.
Dus ja, dat gaat eigenlijk wel goed. Maar goed, dan even jouw vraag over de gezondheidszorg. Ja, ook daar kan ik, laten we zeggen, de hele dag over praten. Maar laat ik me concentreren op het allerbelangrijkste. Het allerbelangrijkste probleem van de gezondheidszorg op Curaçao is op dit moment het CMC. Niet omdat het slecht is, maar omdat het onbetaalbaar is. Curaçao zal het CMC nooit kunnen betalen. En het is een hele eenvoudige rekensom. Dit land had al moeite om het CEOS te betalen. Het CEOS is uiteindelijk gestopt met tientallen miljoenen in de min. Dus dat had een bepaald bedrag per jaar wat het moest kosten. Iets van een x getal. En vervolgens is er een nieuwbouw gekomen. Het zou al duurder zijn geworden als het op het Amstelterrein was gebouwd. Vervolgens is de beslissing genomen om het op Otrabanda te bouwen. Met extra kosten vanwege het boren in de klif, de parkeergarages, alle kosten van dien. En de meerkosten per jaar van het ziekenhuis. Ik had eerst zelf geschat dat het ergens rond de 80 miljoen gulden op jaarbasis zou zijn. Maar ik heb inmiddels begrepen dat mensen die daar nog iets meer verstand van hebben, dat het eerder naar de 150 miljoen per jaar meer is. Nou, dat heeft dit land niet. En als het land het wel zou gaan betalen, dan zou het betekenen dat je de helft van de huisartsen moet ontslaan, zo ongeveer. Dus dat zou eigenlijk betekenen dat Curaçao het enige land ter wereld is wat in plaats van versterking van de eerste lijn kiest voor versterking van de tweede lijn. Dus ja, de gezondheidszorg op dit eiland is opgezadeld met deze molensteen. En Curaçao zal hem niet kunnen oplossen. En dan zitten we het volk in het midden. En met dit betekent, ga ik even over naar de levensstandaard. Als je gezond wilt zijn, moet je gezonde producten kunnen kopen. En een levensstandaard hebben dat gezond is. Mentaal en fysiek. Maar dat zie ik niet. En een bevolking die in de armoede wordt gedrukt. Hoe wij het keren of laten. Ik weet niet waar wij de vingers moeten gaan wijzen. Maar het is zwaar. Nee, je hebt helemaal gelijk. Het bruto nationaal product van Curaçao is sinds 10-10-10 met 30% gedaald. Dat is weliswaar 10% van voor COVID en 20% door COVID. Maar het is wel 30% in de min. En laat me één ding vaststellen. De rijksten op dit eiland hebben nauwelijks geleden. Het zijn de armen. En als je niks verandert, niks structureel verandert, en dat bedoel ik echt fors verandert, dan zal dat niet veranderen. Dan zal dat alleen maar doorgaan. Dan zullen de rijken van dit eiland, de elite, zullen alleen maar blijven profiteren en zullen de armen steeds armer worden. En ik vind dat, het doet mij pijn. Dat doet mij ernstig pijn. En ik heb een van mijn dingen waarom ik me heb ingezet voor dit eiland was omdat me dat heel erg veel pijn doet. En ik vind dat dat moet veranderen. En ik lees hier ambitie en teleurstelling, botsing van culturen. Waar zitten die botsingen van culturen op Curaçao? Ja, dat heb ik natuurlijk zelf heel nadrukkelijk ervaren. Dat als je met een instelling naar dit eiland komt en een wil en een ambitie om dingen te verbeteren, maar ook met het idee van dat je de kwaliteit van de gezondheidszorg hoog wil houden en dat je mensen moet en wil aanpakken die feitelijk gewoon de wet overtreden. En je doet dat zoals ik dat gedaan heb. Sommige mensen zeggen dat ik te voortvarend was. Er zijn mensen die zeggen dat ik met een gestrekt been erin ben gegaan. Ik zelf zeg, ik ben vasthoudend geweest. En altijd met hetzelfde doel voor ogen. En als je dan merkt dat in het proberen te verbeteren van de gezondheidszorg, de groep die belang heeft om de huidige situatie in stand te houden, dat die in staat is om te saboteren. Om alles wat je aanpakt toch weer onderuit te halen. Dan is dat dus de botsing tussen de Nederlandse aanpak en de Curaçaose cultuur. En daar komt dan bij, ik ben een Makamba. Ik ben een blanke Nederlander. En
Blanke Nederlanders worden op dit eiland geaccepteerd. Die houdbaarheidsdatum is ongeveer 1,5 jaar. En dan mogen de blanke Nederlanders helpen, mogen proberen zaken op te lossen. Maar als ze iets te lang blijven en als ze misschien ook een beetje wortelen en als ze wat kritisch worden, ja, dan worden ze weggeveegd. En dat is wat er gebeurd is. En ja, daar komt dan altijd een mengelmoes van koloniaal ressentiment. Dat begrijp ik. Want dat wel zijn. Toen ik hier voor het eerst kwam in 2011, was ik me ontzettend bewust dat ik een representant ben van de oude kolonisator. Ik ben afstammeling van de mensen die hier zijn gekomen en die jullie voorouders, om maar even zo te zeggen, uit West-Afrika heeft gehaald. En dat werkt door. En dat is een sentiment wat voortdurend nog steeds wordt uitgespeeld. We zijn zoveel jaren later. En die ressentiment die kan nog steeds bestaan. Maar in de tussentijd moeten we verder gaan. Schulden die moeten betaald worden. Mensen moeten redelijk kunnen eten en leven. En voor hun kinderen functioneren. Er zijn geen banen. Ik zie ze niet aankomen. Je kan ze bestellen misschien, maar ik zie ze niet aankomen. Maar voortvarendheid hebben wij nodig op Curaçao. En ik heb het alleen over Curaçao. Want hier heb je heel lang gewerkt. En met mensen omgegaan in de gezondheidszorg. Kennis en vrienden. Hoe kunnen wij het beter doen? In plaats van bekvechten en heen en weer teruggaan met irrelevante issues. Ja, daar eindig ik mijn boek ook mee. Kijk, mijn boek is een persoonlijk verhaal. Het is geen beleidsnota. Het is niet wat ik meestal geschreven heb in mijn werkzame carrière. Het is echt een persoonlijk verhaal. En het is een verhaal van binnenuit. En ik probeer met het verhaal van binnenuit mensen, vooral ook in Nederland, duidelijk te maken dat je niet zomaar als Nederlander naar Curaçao moet komen. Dat je heel goed moet realiseren wat de cultuur hier is. Maar goed, dan naar de oplossing. Kijk, er moet echt een radicale breuk komen. En daar bedoel ik mee dat dus doorgaan op de huidige lijn van een Nederlandse overheid die een beetje op afstand staat. Die wel het leger doet en de buitenlandse zaken en de rechtspraak gezamenlijk. En vervolgens Curaçao op een schaal van 160.000 de illusie laat krijgen dat ze een land kunnen spelen. En die illusie betekent alleen maar dat de rijksten van dit eiland daar gebruik van maken. De rijksten van dit eiland hebben ontzettend veel belang bij het instand houden van de huidige situatie. De rijksten van dit land willen niet volledige zelfstandigheid, want dan raken ze hun paspoort kwijt. Maar de rijksten van dit land willen ook niet onderdeel worden van Nederland. Want dan worden er echt op de vingers gekeken. Dan krijgen we echt de verhoudingen zoals we die in Europees Nederland hebben en de verhouding zoals die op Bonaire is. Maar mijn pleidooi is dat we volwassen met elkaar om moeten gaan. Curaçao en Nederland. Respect voor beide culturen. Maar wel op een volwassen, rationele manier. En die volwassen, rationele manier is dat Nederland echt verantwoordelijkheid gaat nemen. En dat Curaçao erkent dat ze het niet helemaal zelf kan. En dat betekent dat mijn pleidooi zou zijn, kijk of je op een iets betere manier dan is gebeurd met de BES-eilanden. En met meer respect voor cultuur Curaçao onderdeel kunt laten zijn van Nederland. En dat heeft als grote voordeel dat dan de elite van dit eiland beter op zijn vingers wordt gekeken. Maar dat Nederland ook gewoon echt kan worden aangesproken op zijn verantwoordelijkheid. Ik vind dat Nederland op die twee belangrijke issues van dit eiland, de ISLA en de CMC, gewoon de verantwoordelijkheid moet nemen. Ik vind dat Nederland gewoon 4 miljard op tafel moet leggen om het ISLA-terrein te saneren. Dit eiland moet stoppen met de illusie dat de ISLA ooit nog gaat werken. Die raffinaderij gaat nooit meer werken. Nooit meer. En iedereen die dat zegt, brengt de bevolking gewoon op een dwaalspoor. Het gaat nooit meer gebeuren. En elke dag dat die beslissing niet wordt genomen, vloeit het geld weg. Dus dat is de ISLA. Nederland moet bijdragen aan de sanering van het terrein. En dat terrein moet worden ontwikkeld à la Greentown. En dat liggen fantastische kansen. Het is een prachtige locatie.
Nou, en dan als het gaat over het ziekenhuis. Curaçao had het nooit kunnen betalen. Als dit land zo doorgaat, zal het CMC de oorzaak zijn van het faillissement van Curaçao. Gewoon rekeningen die kunnen niet worden betaald, leningen stoppen, afgelopen uit. En ik vind dus dat in een nieuw staatsverband Nederland de verantwoordelijkheid mee moet nemen voor dat ziekenhuis. Het ziekenhuis moet worden ondergebracht in een nieuwe organisatie. Samen met het ziekenhuis op Aruba en op Bonaire. 1 ziekenhuis, 1 directie op koninkrijksniveau. Functieverdeling. Dus bepaalde functies wel op Aruba en niet hier en andersom. Daarmee geld besparen. Uiteindelijk, omdat je de ziekenhuizen bundelt, is datgene wat je kunt doen op de eilanden opgeteld meer dan wat je nu doet. Dat betekent dat je minder uitzendingen hebt. Dus daar bespaar je ook op. Nou, dat zijn de 2 grote issues. Dan is er nog 1 groot issue over. Er loopt op dit moment ongeveer 40 miljoen per jaar belachelijk weg. Omdat er niet gekozen wordt voor voldoende generieke geneesmiddelen. Dat is een voornemen wat al 10 jaar loopt. Dus 10 jaar niet uitgevoerd. Je kunt op de achterkant van een sigarendoosje, ik rook niet, maar op de achterkant van een klein papiertje kun je uitrekenen dat het feit dat voornemen 10 jaar niet is uitgevoerd, want 10 jaar geleden lagen die plannen er al, dat heeft iets van $500 miljoen NAF gekost. $500 miljoen, daar had je het ziekenhuis mee kunnen betalen. En waar is dat $500 miljoen naartoe gegaan? Dat $500 miljoen is toegegaan naar de importeurs van de merkgeneesmiddelen. Dus, en daarmee geef ik aan dat die groep in de bevolking heeft belang bij het in stand houden van de huidige situatie. Want ze kunnen het blokkeren. Toen Bonaire lid werd, onderdeel werd van Nederland, op Bonaire was dezelfde situatie. Dezelfde situatie van generiek en geneesmiddelen. Het heeft een paar maanden geduurd. En toen was het afgelopen. Toen was het afgelopen met de bevoordeling van de merkgeneesmiddelen. Toen werd op Bonaire gewoon het Nederlands systeem ingevoerd met aanzienlijke besparingen tot gevolg. En die besparingen zijn overigens heel goed gebruikt, want daarmee kon de gezondheidszorg in dat eiland echt op hoogte worden gebracht. Maar dat had Bonaire nooit alleen kunnen doen. Daar heb je een stevige overheid voor nodig die in staat is om tegen die machtige lobby van de merkgeneesmiddelen in te gaan. En ja, het doet mij pijn dat eigenlijk dus er geld wordt verkwist en naar totaal de verkeerde groepen gaat. Terwijl dat geld zo ontzettend goed gebruikt zou kunnen worden, juist voor een hele goede zorg voor de mensen op het eiland. Aan het eind van ons gesprek, Jan, als je naar Nederland teruggaat, ga je verder presentaties doen voor Curaçao. Wat voor presentaties zullen dit worden? Nou, ik heb geen. Kijk, wat ik hier op het eiland gedaan heb, is vrij intensief. Ik heb eergisteren voor de juristen heb ik een inleiding gehouden, gisteren de boekpresentatie. Ik heb geen reeks van afspraken nog in Nederland staan, maar wel één hele belangrijke. En dat is een besloten bijeenkomst waar hoge ambtenaren en Kamerleden die zich bezighouden met koninklijke relaties, Eerste en Tweede Kamerleden, die gaan discussiëren over mijn boek. En ik zal zeggen de harde boodschap, want ik realiseer me dat het een harde boodschap is naar hier. Maar ik heb een even harde boodschap naar Nederland. Ik vind dat Nederland moet stoppen met zijn halfslachtige beleid. Ik vind dat Nederland de verantwoordelijkheid moet nemen. Ik vind dat Nederland de portemonnee moet trekken. En dat zal ik ook hardop zeggen. En dus dat is wel de boodschap die ik in Nederland ga uitdragen. En ja, weet je, ik ga dat dit jaar nog doen. Ik zal dat. En weet je, dan is het voor mij ook over. Dan is het voor mij ook rond. Dan heb ik mijn best gedaan. En dan moet het boek maar zijn werk doen. Jan, heel blij je terug te zien op het eiland. En we moeten allemaal positief blijven. Want erger, om heel realistisch te zijn, erger kan het en mag het niet worden. Maar het ligt aan ons iedereen, aan onszelf, om een goede steen bij te dragen. Als ik zeg voortvarendheid. Het betekent niet dat de balans helemaal schuin moet gaan liggen. Want dat gaat niet meer. Nee, dat klopt. Overigens, ik ben een optimistisch mens. Ik ben een heel optimistisch mens. Jij zegt, erger kan het niet. Maak je geen illusie.
Het kan nog veel erger. Als er niet wordt ingegrepen, als die radicale wijziging er niet komt, gaat het de komende jaren alleen maar erger. En dan zal het in plaats van min 30, gaat het de komende jaren naar min 40, min 50%. Als we niet ingrijpen, als er niet echt een radicale wijziging is, dan zal de armoede echt heel erg worden. Dus ja, ik ben een optimistisch mens, omdat ik denk dat de kans zal zijn. Ik denk dat dit een prachtig bloeiend eiland kan worden. Maar dan moeten er echt fundamentele dingen worden gewijzigd. En als dat gebeurt, dan ga ik jouw optimisme delen. En dan wordt Curaçao, wat het ooit geweest is, namelijk het meest welvarende eiland van de Cariben. En die mogelijkheden zijn er echt. Bota papiamento ainda sim, toch? Nee, ik ga geen papiament spreken. Mag ik afsluiten met een grap? Zeker. Zo ben ik ook mijn inleiding bij de juristen begonnen. Toen ik net op het eiland was, dan ben je een naïeve Nederlander. En dan denk je van, nou, ik leer een beetje dat papiament, dat is goed. Dan merken mensen van, nou, die doet zijn best. Dus ik had dat papiament geleerd en ik had aan een medewerker van de inspectie gevraagd van, ik moet een toespraak toen houden voor de NASCO. En die toespraak wil ik eindigen met een paar papiamentse zinnen. Dus die had ik geschreven, vertaal dat voor mij. En die zinnen eindigden met, ik voel me al bijna een Judy Curaçao. Het is natuurlijk belachelijk dat ik dat na een paar maanden zei. Dus goed, mijn medewerker had die regels uitgeschreven en ik had ze uit mijn hoofd geleerd. En aan het einde van mijn toespraak, dat was in 2012... ging over gezondheidszorg, over heel zakelijk dingen. En ik eindig met een paar zinnen in het papiament. En de slotzin van, ik dacht dat ik uitsprak. Ik voel me al bijna een Judy Curaçao. Ik spreek die zinnen uit en ik zie die zaal verstart. Die kijkt mij aan van mijn grote ogen. Maar ja, jullie zijn zo'n warm en vriendelijk volk. Dus er was niemand die zei van, meneer Huurman, wat u nou gezegd heeft. Dus ze bleven allemaal, iedereen bleef vriendelijk. Maar ik dacht, wat gebeurt er? Wat gebeurt hier? Dus ik ga naar een bevriende dokter, een bevriende medisch specialist. En ik zeg van, wat gebeurde er? Waarom reageerde iedereen zo vreemd? Hij zei, Jan, je beheerst je papiament niet zo goed. Want wat je net gezegd hebt is, ik heb zojuist een Judy Curaçao vermoord. Dus sindsdien heb ik geleerd, je moet je papiament spreken als je het echt kunt. En doe je niet beter voor dan je kunt. En sindsdien, ja, ik versta papiament redelijk. Ik lees het redelijk. Maar ik heb, ik kan in een café mijn koffie bestellen. En ik kan douchen zeggen. En ik kan nog een paar andere dingen zeggen. Maar ik waag me niet aan een hele conversatie in het papiament. Want ik weet dan ga ik opnieuw helemaal in de fout. En ik wil 1 keer zeggen dat ik een Judy Curaçao heb vermoord. Dat vind ik voldoende. Hartelijk bedankt voor je tijd. Het is heel plezierig geweest. Ga nog niet weg, maar we blijven in elkaar. En goddank, er is een wifi en telefoon en dergelijke. Dan kunnen we elkaar mee spreken. Ik zit tot Turcos Bon. We zien elkaar nog wel eens. Dank je. Heel graag gedaan.